Ja, Joske? Ja, Joske. Vermeulen. Ja. Trouwens had wij aan de 22. Schoten? Ja, wat heb je gedaan? Wat is de papa? Dat weet ik niet. Dat weet ik De niet. papa thuis? Dat weet ik niet wat ik eens kan zien. Kan ik wel zien, hè? Allee, ja. Zeg, het is de les, we kunnen er wat pakken met elkaar. Maar ik kon erin komen, hè? Niet afleggen, hè? Nee, maar wat is spoei nu even, want ik heb nou niet zoveel tijd. Dingetje. Joske! Joske, ja. Vermeulen! Ja. Trouwens had wij al de 22. Schoenen! Ja. Allee, wat is zingen met de... Ja. Nieuw pakken, hè? Nee. Allee. Dat doet hem zo weer, hè. Nee, hier wel. Ja, respect. Zie je dat wat, Joske? Nee, dat, hè? Joske. Joske. Joske, jij hier? Best toe, hè? Wat doe je nou? Wat is er nou, Joske? Wat is er nou op? Hier ligt toch maar rolletje. Hier op, hè, Joske? We zitten naar Joske, we zitten naar je beneden. Ah, stop, Joske, waar is de papa? Joske is dik, hij moet er op drop. Joske is alleen. Zoek. Eens en ik. Allee. Dan ga ik vast eten met een drot. Godverdomme. Wie is de meester? Wie is de meester? Op je knieën. En hier zit, zeg ik. Wie is de meester? Jij bent de meester. Wie is de meester? Jij bent de meester. Allee. Doe even pipi. Doe even pipi. Oh jongen, toen is het vermoeiend. Zo heb ik geen kleren zwemmen in de keuken bij ons. Echt waar? Doe het al een beetje. Madame is alles aan het filmen, meneer de Biestra. Dat is mooi. Vader heeft vandaag dat schuim.